Goedendag kijkers en welkom bij een nieuwe aflevering van de Fractie. Mijn naam is Gracielle Sluisdam en ik ben vandaag samen met mijn mede-collega Prashant Baldeo hier in uw huiskamer om dus een beetje te praten over onze massameeting aanstaande zaterdag 18 januari. En ook over het belang van stemmen. En natuurlijk gaan we ook een beetje praten over de jongeren. Ja toch? Ja, dat klopt. Ook van mijn kant van harte goedenavond, zou ik zeggen. En we zijn vandaag terug met een gloednieuwe aflevering in je huiskamer samen met Rachelle. Yes. Ai Prashant, dus om gelijk te beginnen met de jongeren. Ja. Je weet, wij zijn constant in het veld en we praten met de jongeren. Wat heb jij in Kommerwijnen gemerkt van jonge mensen? Wat is het grootste probleem daar? Ten eerste, als ik naar Kommerwijnen kijk, is er een heel groot verschil tussen 2015 en nu. Want de jongeren waren toen in 2015 voelden zich niet zo aangetrokken bij de partij. Maar als we kijken nu, dan zien we echt een grote jongerengroep achter ons die we daar hebben. Ik ben bij met jongerenwerk en ik ben zelfs ook voorzitter van de jongerencommissie in Kommerwijnen. En ik zie dat elke dag er aanmeldingen zijn vanuit de jongerengroep. En dat doet mij ons goed. En wij zien dat de problemen als het gaat om jongeren heel groot is. Ten eerste hangjongeren, want er zijn geen sportaccommodaties, dus we hebben last van hangjongeren daar. Gewoon met verkeerde mensen in contact, gebruiken drugs, criminaliteit, die soort dingen hebben we heel veel nu in Kommerwijnen. Ten tweede, er is tekort aan scholen daar, vooral middelbare scholen. Er moeten meer. Dan moeten ze helemaal naar Paramaribo. Ja, helemaal naar Paramaribo en dat willen we niet. Je moet Kommerwijnen tot ontwikkeling brengen. Yes. Breng een tweede brug, die filevorming gaat weg. Laten de mensen in hun district gewoon naar school gaan. Ten derde hebben ze sportaccommodaties, er zijn geen voetbalvelden, ze kunnen niet zwemmen, ze kunnen nergens naartoe. Ja. En dat is ook een zorgpunt voor de jongeren. Bijlessen moeten verzorgd worden, maar ja, die mogelijkheden heb je allemaal in community. Voor alles moet je naar Paramaribo. Weet je hoeveel benzine dat kost, hoeveel geld dat kost, hoeveel bussen je moet pakken, bootje moet pakken. Ja, dat zijn alle problemen waarmee jongeren te kampen hebben. En ze kaarten dit soort dingen aan en wij zeggen, nou, er moet een oplossing komen. En daar wil ik mij persoonlijk sterk voor maken als hij straks aan de macht komen, want de problemen moeten opgelost worden. Wat betreft jongeren. Klopt. Ik merk wel dat wat je daar net hebt aangehaald, bijvoorbeeld sportfaciliteiten in de buurten en zo, is volgens mij wel landelijk. Want in Paramaribo heb ik dat ook gemerkt, vooral bij de achtergestelde buurten, als ik het zo moet noemen. Ik zelf ben ook in Geiersvliet en ik heb ook gemerkt dat we bijna niks hebben voor de jongeren om zich bezig te houden. Bijvoorbeeld geen voetbalveld waar er echt actief gevoetbald wordt. Een speeltuin voor de kleintjes. Je ziet ze gewoon op straat rennen en op straat voetbal spelen. En dat is heel gevaarlijk. Heel gevaarlijk, ja. En wat ik heb gemerkt in Paramaribo, want ik ben van Paramaribo dus. Ik heb ook gemerkt dat er echt een probleem is wat betreft werkgelegenheid. En vooral de jonge mensen die ook gestudeerd hebben of nog studeren, die hebben echt gewoon geen zekerheid van als ik klaar ben, ga ik een baan hebben naar waar ik voor gestudeerd heb. Dat is het. Als je een bachelor hebt, moet je tegenwoordig in een supermarkt gaan werken, want er is geen baan. Klopt. Heb je een master, dan kom je ergens op een kantoor terecht, maar dat is het niet. Wij gaan ervoor zorgen van wanneer je afgestudeerd bent, je bachelor hebt, dat er een gepast werk voor jou is. Precies. Op die niveau. Op dat niveau, sorry. En als je je master hebt, dan heb je een baan, weer op niveau en zo ga je verder. Maar je kan niet, je jongeren niet zo stimuleren van blijf studeren, maar ja, ik studeer, maar hoe kom ik aan het werk? Precies. En hoeveel zal ik verdienen straks? Precies. Want een tuinman mag niet meer verdienen dan iemand die een bachelor heeft, toch? Maar begrijp je wat ik bedoel? Kijk, het probleem is, men neemt dit eigenlijk niet serieus, vind ik hoor, wat onderwijs betreft in Suriname. Het is zo chaotisch geworden de laatste jaren, dat je eigenlijk ga je zomaar naar school, om het zo te zeggen. Omdat er niet gewerkt wordt aan ontwikkeling. Men vindt, ik vond het zo grappig, dat men het woordje er is ontwikkeling, de zin er is ontwikkeling in de DNA heeft uitgesproken. Toen ben ik even gaan kijken naar een simpele
vertaling van het woord ontwikkeling. Dat betekent simpelweg gewoon van je neemt over van de vorige regering en je maakt het beter. Toen heb ik die mensen, dus wanneer ik Meet the People loop, vraag ik aan die jonge mensen, wat is volgens jou beter gegaan dan de vorige regering? Het enige dat ze me kunnen aangeven is, er zijn bruggen gebouwd, er zijn wegen geasfalteerd en et cetera. Ik zeg, ja dat klopt, dat moet, maar echte ontwikkeling wil zeggen dat de medische sector voor iedereen bereikbaar is. Onderwijs. Alle hoeken en gaten van Suriname. Onderwijs. Zijn er fabrieken gebouwd waar weer werkgelegenheid gecreëerd is. Snap je? Dus dat soort dingen moeten we de jongeren eigenlijk bijbrengen. Zodat ze zien dat dit niet betekent dat het land ontwikkeld is. Ja, als we voor jongeren hebben, moeten we rekenen met de first voters. Hè. Die moeten begrijpen waarmee de huidige regering bezig is. 10 jaar NDP aan de macht. Ze hebben niets gedaan dan dit land in een diepe daal te brengen. Naar zijn verdoemenis te brengen, ja klopt. En dat leg ik ze uit. Kijk, als jonge ondernemers nu een droom hebben om te beginnen met een onderneming. Kan niet. Vooral hoe wij geen land zijn die produceert. Wij zijn een land die importeert. Dus als je dat wil hebben, moet je wel een bepaald bedrag hebben aan een kant om daarmee te kunnen beginnen. Ja. Dus ik zeg ook aan de jonge mensen, wanneer ze gaan stemmen, laten ze ophouden met het traditioneel gedrag van stemmen. Laten we niet gaan kijken, oh die man eet niet net als ons, die persoon lijkt niet op ons, die persoon bidt niet net als ons. We moeten afstappen van dat gedrag. We moeten meer gaan stemmen voor een systeem. En wat bedoel ik daarmee? We moeten gaan kijken naar, kan die persoon het doen? Waarom zou die persoon dat kunnen doen? Wat voor voordelen heb ik? Bijvoorbeeld, de reden waarom ik heb gekozen voor de VHP is, ik ben eerst gaan kijken wat is de ideologie van die partij. En de VHP is de enige partij die een visie heeft voor Suriname tot 30 jaar. Snap je wat ik wil? Ja. Tot 2030. En dat is wat je moet zoeken in een partij. Wat wil die partij doen? Je moet geen 5 jaar plannen gaan maken of 10 jaar plannen. Dat is gewoon snel dat je even wil komen zitten en that's it. Als partij moet je vooruit kunnen kijken. Yes. En wij hebben nu al onze Vision 2030 gepresenteerd. We hebben het ook overhandigd aan de huidige regering van kijk hier, alles is uitgepluist. Maak een werk van, neem die dingen over. Nooit. Maar ze gaan niet doen omdat het de VHP is. Klopt. Maar wij willen geen namaken. Wij menen het met het land en volk. En wij zeggen, als je geen kader in huis hebt, VHP, ja kader of zo. Ja toch. Maak gebruik van en tjara kunnen op ontwikkeling. Maar dat doen we aan. En wat de jonge mensen ook moeten bekijken bij deze regering. Kijk, als deze regering zoveel mensen heeft gereshuffeld. Als ze nog een keer komen, wie hebben ze dan nog om te plaatsen? Ja. Wie hebben ze dan nog? Dat wil zeggen, er is geen vertrouwen in hun kringen. Ja toch, want ze plaatsen hun mensen, maar die mensen doen hun job niet. Of ze stelen, of ze, weet je wel, frauderen. Dus die jongeren moeten ook gaan kijken van, oké, waar ga ik naar kijken? Wat zijn de punten waar ik naar zou gaan kijken de dag wanneer ik moet gaan stemmen, 25 mei 2020. Ik zou ze adviseren, kijk eerst naar de persoon. Plaats al die voorzitters van al die politieke partijen naast elkaar. Kijk welke van ze vertrouwen uitstraalt, vooral internationaal. We zijn een kleine samenleving, dus we gaan het niet alleen kunnen doen. Klopt. We moeten met het buitenland werken. En dat moeten die jongeren niet vergeten. Wij als Suriname kunnen niet alleen vooruitkomen, want we hebben die know-how wel. Vergis je niet, we hebben wel mensen die know-how hebben, maar we moeten wel die tools krijgen. Want dat hebben we niet, dat missen we. Als we praten over internationale draagvlak, dan denk ik geen van die voorzitters zou kunnen tippen aan Chan. Helemaal niet. En ik zeg, waarom ik ook zeg dat men deze man echt vertrouwt. Hij is zelf ook voorzitter geweest van SICAT. En ik bedoel internationaal. Men gaat je niet zomaar zo een aanbieding geven als men jou niet vertrouwt. Ja, dat klopt. Hè? Toch? En dat leg ik aan jonge mensen uit. Want onze jonge mensen zijn niet achterlijk. Ze begrijpen het helemaal. Wanneer ik Meet the People loop en met ze praat, dan zie ik wel van, hey, jonge mensen begrijpen het wel. Alleen durven ze niet echt daar buiten te komen om erover te praten. Ja. Maar het belang van stemmen is dat jij gaat kiezen voor 5 jaar van je toekomst. 5 jaar van zekerheid. Ga je een baan hebben na studeren? Ga je verder kunnen studeren? Is het betaalbaar? Is de economie stabiel dat je een eigen onderneming kan beginnen na het studeren? Weet je? Dus al dat soort dingen moet je gaan bekijken voordat je dat vakje gaat kleuren op 25 mei 2020. Het is heel belangrijk. Dat is je enige power.
Als persoon eigenlijk. Ik zou zeggen, we staan op de grens. Tussen wat willen we met het mooie land hebben? Willen we richting Venezuela gaan, zeg ik? Of richting, beter, Suriname? Want, waarom ik zeg richting Venezuela? We zien dat wie zijn de vrienden van de president? Dus echt. Venezuela, Cuba, al die soort landen. Het gaan allemaal doen het slecht. Ja. Ook daar heb je genoeg olie in Venezuela. En wat zien we? Volk pinaar. Verkeerde leiders. Hier in Suriname hebben we ook, godzijdank, dat we het nu hebben ontdekt in Suriname. En niet in 2015 of zo. Probleem. En u heeft nu de kans om ervoor te kiezen wie om moet gaan met uw natuurlijke hulpbronnen in dit mooie land en waar het geld naartoe zal gaan. Want eerst hadden we goud, de man belooft gouden kers. Nu hebben we olie, met zo'n soort kers man belooft. Dus loop gewoon naar aan die ze zeggen is. We lachen erom, maar het is serieus. Het is serieus. Die man gaat weer met iets komen straks. En waar gaan de gelden naartoe? En 5, 6 mensen in zakken. Wij als volk van Suriname, vooral de jongeren, we zien niets terug in de samenleving. Ja. En juist, dat zijn kring. Ja. Alleen samen met ik ga je koers omlaag regelen, zien we een stijgende trend, nu richting 10. Ja. Dus willen we dit mooie land tot ontwikkeling brengen, hebben we integere mensen daar nodig. Kijk naar de VHP, stuk voor stuk kader in huis. Santoki is nu, voorzitter Jan Santoki is nu 8 jaar, 9 jaar voorzitter van de VHP. Ja. Hij heeft nog geen kans gekregen met zijn team. Ja. Geef hem een kans, dat je Shiva Mochara kunnen Bonafissi, maar daarvoor hebben wij het volk nodig. Natuurlijk. Als jij niet stemt voor ons, kunnen wij ook niets doen. Ja. Dus, en niet gaan stemmen wil zeggen dat je de huidige regering ondersteunt. Maar ik hoor velen ook zeggen tijdens Minogo stem. Brada, if you no go stem, sisa if you no go stem, ondersteun je de huidige regering. We moeten de regering afstraffen om niet zo verder te gaan. Dus gaat u op 25 mei 2020 wel naar de stembus. Gaat u stemmen. En ik zou zeggen, laten wij Suriname oranje kleuren. Want if nou one partij sakatjara konis gafesi, dan een VHP. Ik zie de andere partijen die zoveel kaarten in huis hebben. Ze zijn nog niet zo ver met hun beleid. Wij gaan, straks gaan we het over hebben, op 18 januari, alles presenteren. En dan zult u, ik denk, meer geloof hebben in de huidige, in de VHP, waar wij anno 2020 staan. Dus beste kijkers, maakt u een bewuste keus. Praat u met uw kinderen, vooral de first voters. Tak naar de man. Het is niet automatisch als mama en papa voor VHP stemmen, maar die kinderen ook VHP gaan stemmen. Zij denken weer anders, op een ander niveau. Ze hebben een tablet, ze hebben een iPhone. Dingen worden. Ze maken hun eigen keuzes nu. Ze maken hun eigen keuzes op basis van mooie foto's, mooie auto, mooie dit, mooie dat. Praat met ze. Het is allemaal mooi om te zien, maar je voelt het in je zak. Maar waarom? Sorry dat ik je onderbreek. Ik denk dat jongeren ook vaak door peer pressure, dus druk van hun vrienden onderling, meer gaan kijken naar stoer gedrag. In plaats van kijken naar een voorbeeldig figuur van deze persoon komt ook uit zo'n situatie, dus ik kan het ook maken. Snap je wat ik bedoel? Ja. En dat ze gewoon denken van oké, dit is het leven eenmaal. Ik ben toch arm geboren, dus de president doet zijn best wel en ja, dat is het. Weet je wel? Maar daar moeten we van afstappen. We moeten weten dat het maakt niet uit vanuit welke opvoeding je komt. Het kan altijd beter gaan met jou. En daar heb jij zelf power over. Ja toch? Ja. Jij gaat zelf stemmen. Jij moet ervoor kiezen van oké, ik ga niet discrimineren. Het is 2019 mensen. Laten we daarmee ophouden. Ik bedoel, we zijn jongeren. Laten wij die verandering brengen in Suriname. Dat we ophouden, dat we die draad gewoon doorknippen. Dat we niet meer gaan discrimineren. Het maakt niet uit wie het land gaat regeren zodra het land vooruit gaat. Daar moeten we naar kijken. En ik bedoel, van de VHP is geen Hindoestaanse partij. Eén ding moeten we weten. Elke politieke partij in Suriname is ontstaan om etnische redenen. Ja? En het is wel zo gebleken dat de VHP ietsje langer etnisch was. Maar we moeten wel één ding weten. Vandaag is, 16 januari, is de VHP 71 jaar oud geworden. Weet je hoeveel deze partij heeft meegemaakt? Dit is dus een partij die werkelijk ons uit deze crisis kan halen.
Dat heb je nodig. Iemand met ervaring, iemand die gewend is die klappen te krijgen en iemand die gewend is die oplossingen te brengen. En daarom zeg ik, kies bewust. Deze partij heeft genoeg know-how, genoeg kader, genoeg mensen met hun heart on the right place. En als je zegt van oké, ik wil toch niet voor een Hindustan stemmen, waar ik eigenlijk niet mee eens ben. Er zijn genoeg mensen op die lijst. Er zijn verschillende mensen. We doen landelijk mee aan deze verkiezingen. Op 25 mei 2020, want we gaan alleen de verkiezingen in. Maar we zijn wel bereid om met iedereen te werken nadat wij van u hebben gekregen dat wij het land mogen regeren voor u. Zodat we die oplossingen kunnen brengen. Bijvoorbeeld hoe we ervoor gaan zorgen dat je weer gratis naar school gaat kan gaan tot een bepaald niveau. Dat je weer makkelijk medicijnen kan krijgen. Ja, vooral weet dat. je? Al dat soort dingen gaan we voor zorgen. Juist, veiligheid. Want dat is heel belangrijk. En dat we minder hangjongeren zullen hebben. Dat we minder drop-outs zullen hebben. Trouwens, we zijn eigenlijk al mee begonnen. Wij hebben namelijk het Jackie Instituut. Waarbij we gratis trainingen geven aan drop-outs. En dan gaan we niet speciaal zeggen van oké, je hebt bijvoorbeeld een bepaalde opleiding niet, dus we gaan je niet helpen. Nee, het maakt niet uit waar je bent gestopt met je opleiding ooit. Wij gaan het gewoon oppakken van waaruit jij het begrijpt. Ja? Stel voor je wil een kapster worden, je wil een computeropleiding volgen, geef het gewoon door aan ons, zoek ons op Facebook, je ziet onze namen straks in beeld. Zoek ons op, voeg ons toe en stel die vragen. Kom met andere jongeren. Kom naar ons toe. We geven gratis die training. We komen zelf naar je toe om ontwikkeling te brengen. Daar staat de VHP voor. We gaan je geen pakket geven met inhoud wat betreft iets dat binnen een week opgaat. Nee, we gaan je een pakket geven met inhoud dat je voor life kan gebruiken. En als zou je zeggen van ik wil toch niet voor de VHP stemmen. We hebben gewerkt aan je ontwikkeling. Dat is heel belangrijk voor ons. Omdat we onze heart on the right place hebben. Omdat we het menen met onze mede-Surinamers. Wij zelf zijn ook ondernemers. We werken ook zelf voor een bedrijf misschien. Maar de meeste van ons in de VHP zijn sowieso ondernemers. Maar we willen ook dat de Surinaamse jongeren ook zo gaan denken. Want we zijn opgevoed met het idee van werk bij de overheid wanneer je bij afgestudeerd dat je zit komt. Weet je, daar moeten we nu van afstappen. We moeten gaan denken aan produceren, zodat we een exportland gaan worden. Klopt. En een belangrijk punt is dat wij als partij voor goedkoop kapitaal willen zorgen. Yes. Wij willen kleine ondernemerschap, of kleine ondernemers althans, stimuleren. Ga met je eigen onderneming beginnen. Wil je een shellshop openen, wil je noem maar op, openen. Wij gaan voor goedkoop kapitaal zorgen. Kom met je plan. We zitten met je en we gaan je begeleiden, zodat het beter gaat en dat je weer kan aflossen. En jij hebt het beter. En dat is het wat je daarnet aanhaalde. Ja. Begeleiden. Want die hustle-mentaliteit die nu is ontstaan, moeten we weer eruit halen. Je moet niet dat ding beginnen om te denken, oh dat Tamara mi apnyang, daar heb ik vanavond nog geld om brood te kopen. Nee, je moet dat ding maken tot iets dat je een legacy kan achterlaten voor je kinderen. Ja. En daarvoor willen we zorgen. Goedkoop kapitaal is heel belangrijk. En dan if je take een lening nu, je weet niet hoeveel procent je op den duur moet betalen. Vooral als je in valuta een lening neemt nu. Koers Kiri, wij zeggen, geef de samenleving een stabiele economie, een stabiele koers, begeleiden en dan ga je zien hoe het wel gaat lukken. Nu kan je niet plannen. Je weet niet, vandaag koop je iets voor zoveel, morgen moet je het voor zoveel verkopen. Je komt er niet uit. Dus wij zeggen als partij, geef ons de kans. Wij gaan ervoor zorgen dat u het beter zal hebben. Wij gaan ervoor zorgen dat we in districten zullen komen met landbouwscholen. Als je wil leren planten, komen we daar. Vertel wat meer daarover, want daar moeten we jongeren ook in gaan interesseren. Kijk, we zijn begonnen in het binnenland. Dat helpt. Dan mag je plant, pomtaier, ananas, noem maar op. We zeggen ook plant. Wij kopen het op, je krijgt je geld gelijk daar in het binnenland. In een forceren gewoon een foto. Uno ligt partij het jaar een foto. We hebben onze afzet. Ja toch? En we verkopen het. U lag daar, wij als partij lachen ook, maar wij maken ook een beetje winst. Ja. Dat gaan we voor je doen. Uno kon beloofd dat we naar Boesie dat ook weer, dat je ons afzijp. Wij komen met kennis en die mensen zijn zo blij. De man bij boto, de man bij motor, de man bij noem maar op. TV, alles aan mij bij. En wat is een beetje kennis dat we hebben gegeven? Leerplannen. Dus
We zijn daar begonnen, we zijn in Kommerwijnen begonnen, we gaan nu verder, Nikeri, Coroni, Marcusa project, zijn we ook mee begonnen. Asa el wakaba. Maar if no de eigo so bumba, en dat ook dan mag die. Is dat zo doen? We zeggen conresi. Ja. Maar we moeten die kans krijgen. We hebben u nodig daarvoor, beste kijkers. Jullie moeten stemmen straks voor de integere mensen. En dan gaat u zien hoe wij dit land wel zullen redden. En Prashant, wat we nog moeten aanvullen hier. Wij van de VHP doen niet zomaar projecten. Dat Marcusa project bijvoorbeeld heeft heel veel werk vooraf gevraagd. We hebben eerst marktonderzoeken gedaan, internationaal. Om te weten, gaan die producten werkelijk afgenomen kunnen worden. En ja, daarom hebben we die mensen daarna geïnteresseerd. Doe het en we nemen van je af. En die buitenlanders gaan betalen voor ons product. Ja, de vraag is groter aan op dit moment. Ja toch. Wij zijn geen NDP die vandaag wakker worden is denk, morgen zeggen ze op tv, ze beginnen met eerste steen leggen of ze doen iets, klaar. Showproject, tweede showproject, derde showproject. Wij van de VHP zeggen, wanneer we iets doen, hebben we al vooraf ons huiswerk gemaakt en terwijl we weer shoot en dan zijn je lukt. Dat moet gebeuren. En dat heeft de NDP niet en dan gaan ze ook na 2020 niet kunnen. Daarom zeggen wij gaan niet verder met de NDP. Ze hebben nog 4 maanden te gaan, beste kijkers. Ko straf de manisie. Ko make a VHP winnie en daar is je verandering en dan automatisch. Ja, dat zeg ik ook hoor. De jonge mensen, ik praat dagelijks met jonge mensen, met jonge ondernemers. En die mensen, ik begrijp het dat je eigenlijk, ja, je wil helemaal niet bemoeien met politiek. Maar alles draait om de politiek. Ik bedoel, als je niet een goede regering hebt, maakt het niet uit wat je doet, maakt het niet uit hoe rijk je ouders zijn, maakt het niet uit als je al een woning hebt. Wat about als jij nog kinderen moet krijgen? Je hebt geen toekomst, dus je moet gaan stemmen. En dan ga ik je niet dwingen om op de oranje beweging te stemmen. Ik zou je wel adviseren om het te doen, omdat wij weten dat we het kunnen. En alleen met jullie ondersteuning gaan we het kunnen doen. Maar ik zeg, laat mensen bewust gaan kijken. Laten ze bewust gaan kijken van oké, ik ga deze dingen om deze en deze en deze punten. Laten ze individueel gaan kijken. Wat is voor jou als individu belangrijk? Wat wil je gerealiseerd zien in 5 jaar? Welke partij is volgens jou capabel genoeg om het te kunnen doen? Klopt. Weet je, dus daarnaar moeten mensen gaan kijken. Individueel. Ben ik vooruit gegaan deze ongeveer bijna 10 jaar al? Ja. Ben ik vooruit gegaan? Waarom ben ik vooruit gegaan? Op welk gebied ben ik vooruit gegaan? Weet je, dus al dat soort vragen moet je jezelf gaan stellen wanneer je 25 mei 2020 daar in het hokje staat om het vakje te kleuren. En vergeet u niet, beste kijkers, vanaf 87 heeft de VHP steeds een steentje bijgedragen om dit mooi land weer te redden. Samen met zijn partners, toen in nieuw verband, de Mandoewing. Ze hebben dit land steeds weer kunnen redden. Ook dit keer zullen we het redden, maar dit keer is het een ander VHP. Een VHP die een nationale partij karakter heeft. En we menen het met jullie als land en volk. Dus wij gaan dit land wel kunnen redden. En denkt u maar, 87 was het erger. Wij gaan nu weer richting 87, want het zijn dezelfde dingen die weer gebeuren. Schaarste, hoge koersen, criminaliteit. Elke keer, en dat bedoel ik, daarna moeten ze kijken. Elke keer wanneer deze samenstelling komt van deze regering, is het vernieling. Ja. Elke keer. Ze moeten kijken naar het patroon. Daarom zeg ik jongeren, de mensen die voor het eerst even jouw stem voorstroom of tweede lezie. Betere let op, denki atori. Ontwikkeling aan de brug, nanga mek passie nanga de sandati. Oké, want Sarino los op toe, woongelegenheid. Weet je hoeveel mensen nog steeds 18.000 woningen bekondigd. Hoeveel duizend hebben ze gemaakt? Van met 2.000-3.000 woningen. Maar dat maakt niet eens uit. Ik vind dat, if je vindt dat je bouw, je moet finawang, dan moet je niet gaan zeggen, je moet zoveel verdienen voordat je het kan kopen. Ja. Ik bedoel, van ze kunnen het, als ze het systeem, kijk, deze mensen reizen ook, dat vind ik. Neem goede systemen over. We gaan niet alles kunnen implementeren in Suriname, maar voor huurder, als het cheap gides masano mampai toch? Ja, toch? Als je vindt dat je een volkspresident bent en dat je dingen voor het volk doet. En als je vindt dat je dingen voor het volk doet, maakt het toch niet uit welke partij jou ideetjes geeft. Ja, klopt. Maar alleen omdat mensen een ego-probleem hebben, gaat dit land steeds achteruit. Ja, ego-probleem, begin NDP, dat zien we. Al die mensen hebben stuk voor stuk ego.
Wanneer wij ons dingetjes naar voren brengen, Ja. proberen ze het alleen maar af te kraken. In plaats van luisteren en een voorbeeld van ons overnemen en dat proberen. Nee, Ja. het komt van de VHP, dus Zo daar gaan hoeven we naar kijken. Zo hoeven onze naam niet eens te gebruiken. Gebruik gewoon het idee. Ja, toch? Maar laten Dan gaan we nu bij- over naar het uitnodigen van jongeren, van vooral in het bijzonder jongeren. Eigenlijk wil ik iedereen uitnodigen voor onze massameeting zaterdag 18 januari. Maar ik heb het in het bijzonder wil het in het bijzonder aan de jongeren zeggen, omdat ik vind dat jullie moeten komen luisteren naar wat wij voor jullie zullen doen. We hebben geluisterd naar de problemen tijdens onze Meet the People. En we willen dat jullie komen luisteren naar hoe wij deze problemen zullen oplossen. En binnen hoeveel, het komt echt in termijnen. Binnen hoeveel tijd gaan we dit kunnen realiseren? Binnen hoeveel tijd gaan we dit voor jou doen? Weet je, dus al dat soort dingen zijn heel belangrijk, vooral voor de jonge mensen. Vooral als je nog niet weet van oké, hoe zit het systeem precies in elkaar? Kom op 18 januari en luister. En kom luisteren. 18 januari zullen wij een stempel drukken. Want heel Suriname zullen wij hier hebben, iets verder van hier, op 18 januari. P, haar partij op presenteer. 1, de aspirantkandidaten. En 2, oplossingsmodellen. Yes. Wij zullen over alles praten. Over veiligheid, over woningnood, noem maar op. We gaan de oplossingsmodellen presenteren, onderwijs. Wat je ook toe, vouwen pura is uit het dal. Want ik hoor dat mensen ook vragen, de money. We gaan u stuk voor stuk duidelijk maken hoe wij als VHP denken dit land te redden. En als u denkt dat het anders moet, suggesties zijn, zal er daar ook een gelegenheid zijn waar u uw ideeën mag deponeren en sharen. Ze mogen ons want ook wij zijn een benaderen. partij die luisteren. Dus ik roep me ieder op, komt u massaal op 18 januari hier in Olifant. Komt u luisteren naar de boodschap van de VHP. In het bijzonder van de voorzitter van de VHP. Ko arka boskopu. U kom na a massa meeting. Ko soorde mantak. U ready. Ko soorde mantak a vertrouwen en een orange movement en rest Suriname beweging de. En ko soorde mantak baka. Eigenlijk baka 18 januari. Toen we voor een massa meeting hebben ze al gewezen dat wij 20.000 mensen zullen presenteren hier op 18 januari. En dan zijn we als partij meer dan ready. If Tamara verkiezing bari, we wandelen met de verkiezing. En we zijn zeker dat onwillig volk, we stem VHP en we gaan samen doen. Juist. Ja. Juist. En wat ik nog aan die jongeren wil zeggen, je weet de attackie bij de alibi moest libi. Maar jongeren, alibi no kan libi if alibi no city. En we weten no de alibi no city. Dus als je, kijk, het hoort erbij. Alibi moest libi, het hoort erbij, plezier moet erbij. Maar in elkaar plezier te im stress bakadati, want dan heb je geen eten. Of im stress want dan kom je weer to reality van oké, ik heb geen baan. Of ik heb niet de baan die ik graag zou willen of waar ik voor gestudeerd heb. Dus laten we die alibi moest libi werkelijkheid maken, dat we werkelijk zonder stress zullen gaan libi moest libi. Na 25 mei. Maar werkelijk, alibi oli pas na 25 mei 2020. Dat wil ik net zeggen. Uno te kakos abra. Ano, de man die zal vindt olie, dan 60 maar iedereen champagne. Yes. We zullen samen champagne drinken, maar na 25 mei 2020, waar de Orange Movement dit land zal overnemen. En dat zullen we alles samen doen. Ano, Lexa de man is doe 60 maar iedereen champagne foto met je. Klaar, de alibi, de man alibi, ano uno. Ja, maar onthouden jullie het? Klopt, want if me een wiki dan denk things aan het is, dan moet van mij last de probleem op. De man is niet, dus alibi baka 25 mei 2020, beste mensen, beste kijkers. Nogmaals een oproep van hieruit. Komt u op 18 januari hier naar Olifant en komt u luisteren naar de boodschap van de VHP met de eigen tangi. En tot slot wil ik de mensen nogmaals oproepen van alle hoeken en gaten van Suriname. Er zijn genoeg faciliteiten, neem contact met ons op om hier te kunnen komen. Kom en luister naar jouw belang. Het is jouw belang, het is jouw toekomst. Ko arkatori alibi no kalibi if alibi no city. Dus ik zie je hier, neem nichtjes, neefjes, vrienden mee, familieleden, oma, opa, want die horen er ook bij. Want mijn oma schreef na 96 jaar in pensioen, dan AOV, nee, stel niks voor. Dus
Het is ons belang, mensen. Ik zie je hier zaterdag 18 januari, olifant. Olibali biwatje is het naar een feest, over jaren 71 jaar. Maar een moro belangrijk boodschap, ook arki, vouwen los de probleem op in Sranang. En dat het belang dat Igo stem 25 mei 2020. De echt no de randje kantje dat if I no stem of if I stem verkeerd. Na de in een film. Ja, nou, echt dit in een film. Het was weer fun om bij u in uw huiskamer te zijn samen met mijn collega Prashant Baldeel. Mijn naam is Graciela Sluisdam en ik zie u de volgende keer. Tot ziens.